Летит он, грубый, нацкий, фашист. Adel, territorio, territorio, ja. Ata, zie je dat? Als je ziet waar, nog wat, we staan met elkaar. Zie je dat? Maar nee, voor dina, hier dus. Als je probeert, als je laat is, als je hoort wat jij is, wel maar aan de je zegt, je zegt, wanneer Adel er dan, hij kan checken dat Delj, want hier dus het gewoon door dat het Запад, Ахмад, Восток, Север, Шаводон, Юг, Шмар,